Goejoen, het is die 28 oktober alweer. Mooi dat je zorgen naar bient. Maar Joen aan tafel. Natuurfilmer Harry Bosma hoe de reddingsactie van zijn favoriete filmbist, De Otter. En de hielper schilder en meubelkunst die dregen die deer te blieden. En Tiete Stalman die maakt het weer hip. En in de weken van de zwageriet Masha Perquin mij haar foodtruck bij Squandel. Je moet de takjes afknippen. Wat voor onkruid hebben we hier? Tomaat. Oh, weet ik veel. Tuinkers. Tuinkers. Nee, tuinkers. Tuinkers, ja, dat zal wel net iets wezen wat een heel soort band kennen. Wat zit er nou eigenlijk nog op het verlanglijstje van de band dat je bij ze komen? Frikandel of komkommer? Ja, dus, volgende week bijvoorbeeld doen we tractaties en dan vragen ze snoep. Ja, ik zeg nee, geen snoep. Want dat is het idee. Ze vollen molen die frikandel aan voort en zo niet krijgen? Nee, wat mij betreft niet. Het is niet zo dat je geen frikandellen meer mag eten. Het is zo dat ik graag wil dat ze ook gezonde dingen leren eten. Dus je kunt gerust een frikandel of een chipje nemen, maar niet iedere dag. Oké. Nou, denk is dus bij al die bandel om dat te leren. Ja. Maar als ik wel eens bij mij thuis komen, dat is wel een goed ding. Ja, in 4 tijd, we zullen de otter hebben, want in 4 tijd moeten er nog 100 otters bij komen. Dat is het doel van de landelijke Otter Challenge. Dat de verschillende natuurorganisaties haar bij ons moeten hebben. En Harry Bosma, dat is vrijwilliger bij de Zoogdierenvereniging. Dat klopt. En het aardige is, dat is eigenlijk wel helemaal fan van die otters. En dan heeft ik al die camera's in het boetengebied deel zetten om ze op te sporen eigenlijk. Hè? Hoeveel van die camera's heeft het over Ik heb nou 4 camera's op ja. En het is op zich, ja, het is heel fascinerend werk. Ik bedoel, je ziet altijd bij wat oors. En ik doe ook op verschillende plekken in Friesland. Ja. De aanzien zullen we even naar die beelden, want er zitten prachtige beelden bij. Komt er ook nog een oor exotisch best voorbij. Ja. Maar hoeveel van die otters zag je nog? Ja, het is helaas zo wel een heel prettig aan de kant van dit liggen. We krijgen vaak een melding of zo dat er weer een is. En zo zou er dan een week dan ben er uiteindelijk al weer 4 dieren in. 4? Ja, vannacht weer er weer in bij 3 woorden. Oh, we zullen er ook in lezen. Dit is een foto van jezelf, hè? Dat is inderdaad, dat wie juist mijn melding van Staatsbosbeheer. Deze wie het wiefke die 2 jongen hier. Oh. En die hoor ik moest ze nog uitbrengen naar het Friesgegeerd. Maar ik bedoel, ja, het ben een trieste ding. Totaal wie van die hebben we op Zandje otters in Friesland alleen nog al. Ik denk dat we landelijk op een goede 30 zitten. Ja. Het ligt er net best. Hoeveel van die otters binnen eigenlijk? Nou, ik denk dat er in Friesland tussen de 34 en de 40 otters binnen. En landelijk het altijd wordt het eigenlijk om tussen de 80 en de 100. Ja. Nou, we moeten naar de toezen. Dus die otters die moeten wat kanien eigenlijk heel goed kennen. Nou ja, goed. Maar ze moeten fokken dus. Dat is zo mooi. Of net, hoe komen ze daarbij? Ik vond het een mooi idee, maar ik denk ja, nou al onheilbaar. Dat is niks. Ja, dat is het. Het is gewoon natuurlijk een symbolisch iets om een getal te sissen. Het is al geweldig dat tolle natuurorganisaties al dezelfde kant op zullen. En dat is dan over de bedoeling dat we met z'n allen daarop praten gaan. En dan proberen uiteindelijk voor een knelpunten ergens over te praten en dat het dan de goede kant op gaat. En het is natuurlijk maar wat moet je nou dat zal net lukken. Maar wat is nou concreet een programma? Moet je een vakprogramma hebben of moet het veiliger worden? Nee, dat is het. Het is eigenlijk de bedoeling net of zelfs om meer de otters uit te zitten. Dat zal heus uit worden dat in Limburg nog een paar otters uitzetten worden. Want ik bedoel dat we in de Vaanenvisering al geweldig en al lang kleer. Dus daar wel, maar het is de bedoeling net of zelfs om meer otters uit te zetten. Nee. Nou, zullen we eens even zien naar een paar van die prachtige beelden die je maken, hè? Het lijkt me wel heel fascinerend dat je de jongens dan je camera uit je deel zetten en dan gebeurt er dit. Kun je even bijpraten? Ja, nou ja, oké, je zag het wel. Ik bedoel, dit is een vrij enthousiaste otter. Het is een ottermansje. Hey. Ja, er komt het jong achteraan. Dit is ik. De mut die er nog even in rent. De matter. En dit is een? Dit is een fox. Een fox? Ja. Echt nog? We hebben 3 dingen allebei met hetzelfde plaatje. En waar is dit? Dit is Belangen Lille. Mooie locaties hier? Ja. Ja, waar het dit doet? Ja, nee. Nee, het is ook kriskras in Friesland, ik bedoel, en de camera die zit er net meer. Maar jouw zorgen dus heel vaak nog otters voorbij komen. Wat voor gevoel je altijd? Dat je zo'n beeld als je zelf wat fan bent, dan kan je wel begrijpen dat het heel mooi is. En vooral dat je meerdere otters zorgen. Je begint op les gewoon een beetje aan de filmpjes te wennen, maar het is wel heel uniek. Herken je ze? Ik herken mansjes en wiefjes, dat herken je wel, dat je er vaak voorkomen. En dan de lietse jong van vorige keer of zo, dat zie je daar wel. En krijg je dan een soort van boma? Ik denk het wel, ja. Ja, ik zeg het heel erg. Ja, het is ook mooi. Ja.
Ja, maar ik denk telkens, wat een drokte altijd om die otter. Ik weet hoe je hem dat hebben aan tafel. Ik bedoel, ja, een fox, orenbisten. Ja, ik wil dat er een heel soort binnen. Maar ja, het is dan net hoor. Ze kun je gewoon net in dit Friesland wezen, want we hebben auto's. Dat is weer. Maar het was zo van toen de tijd is, ben er al een heel grote vangenvoorzieningstrof. En Friesland wie een beetje te letten ten opzichte van de A6, want dat is eigenlijk de brugsterdiek van heel Friesland. Daar is een gedeelte dat is net ouder of zo, en daar ben toch per jaar 4 tot 5 auto's bij de platterin. En dat is, daar vechten we dus gewoon voor of zo, om daar gas en nog een paar vangen buiten deel te zetten. Maar voor de rest, er ben natuurlijk wel een geweldig soort auto's die derin worden. Dan ben ik een hele grote, dat ben ik gewoon ongelukkig daar niet hier voorkomen kan. Als het op een landweg is of 10 of door, dan... Ja, daar kan we gewoon alweer niks aan doen. We rijden alle auto. Ik weet niet hoe ik met de auto kan. Ik wil hetzelfde gebeuren kent. Maar het is echt die knelpunt. En bij Trienwalsterdiek nou uiteindelijk nummer 3 was ik heel waarschijnlijk. Ja, dan moet wel wat aan gebeuren. Het zit nog aardig op. Zullen we eens misschien nou een oorbist wat jou ook wel eens voor de camera kregen hebben? Dat is goed. Daar heb je allemaal niet nice is. Dit is hem. Ja, dat is de bever. De Samarieke plaatsing de bever. Een collega muskratvanger die tipte u eigenlijk van de zoogdiervereniging eerst, maar ik bedoel het vinkplak of zo, werd hij precies hier of zo, dan kreeg ik een goede tip van een collega. En dat duurde net lang, toen stonden daar de camera's dus ik al en dan krijg je zo'n soort beelden van... ja, want dit is net als mij eenzelfde filmpje, daar komt daar niet altijd nog voorbij, hè? Ja, dat is inderdaad. Maar wat is hier zo bijzonder om die bever? De bever, dat is uiteindelijk ook al, die leeft al sinds 350 jaar, leeft een beetje al net maar in Friesland. De bever is ik herintroduceerd, toch in het zuiden van het land is dat de bever daar uitzetten is. In Drenthe is ik nog wel een lidse populatie, Grijns heeft nog bevers uitzetten. Dus uiteindelijk een welkomend gast in Friesland. Ja, maar die otter, kunnen we ervan uitgaan dat het goed komt erbij? Nou, uiteindelijk moet je altijd wel moed horen. Dat is dat moet je horen, maar is het reëel? Ik denk het wel. Ja? Ik denk het wel, ja. En als de raarste knelpunt nou is opgelost worden, ik bedoel, er is ook al 8 jaar is er niks gebeurd aan die knelpunten. Dus ik bedoel, het heeft een achterstand. En als we nou eens elke keer de slimste knelpunt direct aanpakken en dan elke keer eens indoggen, dan kost het net zo vol, dan gaat het de goede kant op. Oké. Nou, laten we dat hopen, want het zijn prachtige beelden. Zeg even op het YouTube-kanaal, ken ik altijd eens eens, want dat is prachtig. Harry Bosman, dan heeft een heel soort leuke filmpjes. Zit nog even nergens over hebben, over een kunstvorm in Hilpen. En Tieten Stalman, welkom. Ja, daar heeft er allemaal varries in. Het kind het missen, dit is het echte Hielpener... Ja, we nemen dat een butte. Een butte? Ja, het is eigenlijk, ik heb wat de gruttere vorm mijn om. De lietsere worden gebruikt voor de dames voor als handtas. En dit is echt wel een item eigenlijk dat Scandinavisch gerelativeerd is. Je zegt hem in Scandinavië wordt er ik gebruikt. Daar komt het woord butte ik eigenlijk bij. En dat is ik niet hielpen komen. En het wordt nou gebruikt terug de dames van de kleindracht. En dan wordt echt als hand als gebruikt. Alleen dat is er wat lietser. Ja. Want we zullen het hebben over dit werk. Maar over de man die het eigenlijk al hier... zo maken het zat jouw werkje. Want jouw werkje, je maatje dit, de meubels, het schildering. Ja. Nou, de heer Roosje. Ja. Vertel eens, waar is die man? Nou, de heer Roosje is geboren. Hij heet Arend van voornaam. Arend Roosje in 1869. En hij het eigenlijk... vinden wij, hij is er eigenlijk de grondlegger van het Hielper schilderwerk en het meubelmeisje, wat we hier daar nog in Hielpen hebben. En het bedrijf wat wij dus hebben is eigenlijk, de opvolging zoals wij erin zitten, komt bij hem bij. Hij is als jongman, het er al een soort betekenen voor de Hielper cultuur in stand houden en dan met name op het meubelmeisje en het schilderen. En wat hij betekent het voor ons vak, wat wij hier daar nog doen, dat is ontzettend belangrijk. En het is nou een bijzonder weekend komt erom, want het is 4 november, dan is het 100 jaar dat hij verstoren is. Dat vieren je, het is een beetje van een macabere viering, maar want hij is heel belangrijk geweest. Hè? En er zit een heel mooi parallel tussen nou in. Ja. Want wat is dat? Nou, hij is heel belangrijk geweest omdat het Hielper schilderwerk, zoals het vaak benoemd wordt dan het schilderwerk benemen. Maar hij wie de man die ik verder ging en dieper ging, dus het meubelmeisje, het houtsnijwerk, het beeldhouwwerk, dat hij ik vorm. En dat vond hij ik heel belangrijk. Dat jij erbij volgens hem het totale Hielper product. En dat maakt het eigenlijk zo bijzonder. En hij is op 11 oktober 1914 overleden, vrij jong. Maar hij had wel de basislijn van hoe eigenlijk het hinlopende product eruit moet zien. En dat vinden wij heel belangrijk. Daarom hebben wij een jubileum nou.
Het is nu in november, maar het jaar dan in oktober, maar we zijn al nog 2014. Dus dat is nog 100 jaar geleden. En daar hoeven we wel wat aan. Omdat het Hilper schilderwerk, het Hilper meubelmaatje stiert natuurlijk onder druk. En de link die je lezen kent naar Arend Roosje is, hij stond ik in een tijd van het koer verdwijnen. En hij was heel belangrijk geweest dat het op dat punt bestaan bleef. En wij zitten, ik zei, in een fase van, is het Hilper schilderwerk en het meubelmaatje nog belangrijk om te behouden? En dat ken je alleen nog van dat je nieuwe dingen ontwikkelt. Ja. En op dat punt zitten wij nog. Ja, want even dit, hè, want dit is heel bijzonder. Ja. Hier zit dit is een envelop, Ja. een slufje met A. Roosje. Ja. En dan zit je een hele wichtige brief in, hè? Ja, die gruttere brief. Dat is dit hem? Ja, dat is hem. Zeg ik maar weer niet me horen. Ja. Akte van bekwaamheid. Ja, dat wie eigenlijk zo, Arend Roosje die... 1869. Nee, dat is goed 1892. Oh, wat lees ik? Al 18 geboren. is Ja, geboren, ja, ja. in Ja. 92 is... Ja. Ja, 1892. En dat, het was wel heel macaber om te nemen. En hij, of ik wel leuk aan de andere kant. Hij wilde terug financiële steun van derden. En in dit geval wie dat baron Rentges. Wilde dus hopen om zijn vak te bekwamen. En dat kon het doen in Haarlem. Daar had hij tekenlessen had. Hij had in Amsterdam op school zitten en in Den Haag. En dat is heel bijzonder. Omdat na de tijd had hij dat diploma gekregen. Was correctielitten. En daar konden dus eigenlijk mensen bij hem in een leer hebben. En dat was het begin dat het bedrijf groeien kon. Hij kon mensen lesje aan. En het was hip, want de Oranjes woenen het haar. Het was De hip. adel woe het haar. Ja, dat is ik wel heel leuk te nemen, want als het met historie bezig is, komt er een heel soort leuke dingen in. In 1892 hier Arend Roosje op een tentoonstelling hier in Lauwen, toen hier er nog een tientje eigen bedrijf, hier de spul instuurd en dat was eigenlijk zo goed ontvangen dat Hare Majesteit Koningin Regentes Emma, een hele wut, maar Ja. die kocht bij hem toen een prikslee om. En daar weer de basis mij zetten ik dat het eigenlijk hip was. Ja. Nou, de koninklijke familie die kocht heel veel spullen om. En dat wie van Arend Roosje. En dat juist terug de tijd heen, juist dat steeds weer omkomt. Ja, want op dat punt ziet je met Pierre Lienek. Het wie eigenlijk net hip meer. Dit. Nee. Ja, ik weet het, Nee. Masjes, hoe is dat in huis hebben? In combinatie met iets moderns, dan vind ik het wel heel mooi. Ja. Ja. Maar je zeker. ziet op zo'n keerpunt van eigenlijk wel een heel soort hippe mensen het net meer. Hè? En toen heb je het verloren. Ja, en als je het product zoals het juist is, als je zelf een spiegel voorhouden, wordt het wel een beetje oudbollig nemen. En ja, dan kan je zeggen, de Lisbus Bedel, dat is dan zo. Of je zegt, ja, daar willen we graag wat aan. Want we vinden het belangrijk, we vinden het bijzonder. Het is voor Hilpen een bijzonder product. Het schilderwerk zet Hilpen ik op elkaar. Daarom is Hilpen bekend eigenlijk. Ik meerdere dingen, zoals onze mooie kleindracht en onze taal, de eigenaardigheden. Maar het Hilpen schilderwerk en meubelen is daar een onderdeel van. En wij hebben dus in 2011, steeds op initiatief van Thomas Eijk, mijn ontwerpster Christine Meinsma, hebben wij een heel nieuw product ontwikkeld. Maar de Iets basis... Wat zei je? Iets hipper. Iets hipper. Ja, feldere kleuren. Nou, ik heb hier de variant van de traditionele butten, die Hilper butten, heb ik de modernere variant meegenomen. Nou, je ziet direct wel dat dit binnen de typische, wat fellere kleuren en ik een wat mindere beschildering. En daardoor krijg je toch wel dat de jongere generatie het ik onttrekkelijk vindt om nou volwerens naar het Hilper te zien. En op een andere manier. En die keep je dan deze spullen wel. Dat gaat wel. Is dat de reding dan uiteindelijk van je ambacht? Dat is te volle zijn, want er zit ik in een tijd dat het moeilijk is. Want het is voor mij net te zeggen dat de bij ons ik Hosanna is, dat is het net. Maar het is wel zo, doordat je het vakkennis van het meubelmaatje hebt, waar nou die nieuwe designlijn eigenlijk op gebaseerd is, kan je toch terug in. Bij maatje ik in deze lijn stultjes, daar stiert net een Hilper blomke meer op. En toch wordt het associeerd met Hilper. En dat is heel bijzonder. Dus je kan het uiteindelijk wel vernaaien. En dat is eigenlijk de basis om terug te gaan. Ja. En wat eigenlijk 100 jaar lang gewoon traditioneel wat wij durven wij nou hier ik nog, hebben wij eigenlijk verlijnd naar de designwereld. En zo er nou ook een paar van die mensen van die generaties van die aan het omdraaien in de graf? Nou, want dat mooi eigenlijk helemaal net, hè? Nee. Nou ja, ik denk het eigenlijk niet. Ik denk dat die surren in wat voor situaties als je is. En het is uiteindelijk een... Meestal nemen het een heel per kunst. Wij zeggen, het is een ambacht. En ambacht zijn producten die maken wat verkepen worden moet. Nou, en daar moet natuurlijk wel een loop in blijven. Ja. Dus je moet er wel inventief blijven. Ja. En dat is innovatie. Nou, en dat vier je hem op 4 november. Zo'n november, sorry. Ja, 4 november wie het orenverhaal van november hebben we eigenlijk een bescheiden jubileum, een viering, om eigenlijk Arend Roosje wat voor die ligt te zeggen. Ja. Het is hij is ondersnijd, liep met 6 zeggen. En het is een hele belangrijke man. Ja, en de grondlegger van eigenlijk het Hilper schilderwerk. Nou, hij is het goed uitlaan. Hij is het goed voor hem opname. Ja, aanst
praten wij verder over de missie van Mama Masha. Nou eerst even naar het Amelon, want Sneur zet op dat eiland de Amelon kunstman uiteen. 100 kunstjes die litten verspraat hoe dat eiland haar werkzin. En Joet zeggen wij bij Margreet Heijma en Tom Bijl, of Margreet Halma, moet ik zeggen. En zij hebben een speciale boom uit het eiland. Waar ben je gekomen in 91, Tom toevallig ik. Ik was weduwe en ik wil hier heel graag wennen, want we kwamen hier altijd allemaal met ouders, we hebben een groot gezin. En ik kon een baantje krijgen in een kunstgalerie en ik denk, dwan. Want ik ben eigenlijk een angsthaas voor mezelf. Maar soms maak je dingen gewoon dwan. En dat heb ik gedaan. En toen kwam een Tomsje in en ik wil 8 jaar alleen nog toen. En, god, ik was helemaal net op uit om een relatie of zo, maar ik werd zo smoor verliefd op die man. Ik kan me herinneren toen wij voor de eerste keer eigenlijk een beetje bewust waren van die kunstmaand. Dan kwamen er 400-500 mensen in de maand. En nu 5.000-6.000 mensen in de maand. Dus het heeft wel zijn functie. Het heeft in ieder geval zijn functie voor de economie. Voor onszelf is het een van de belangrijkste exposities in het jaar die we hebben. Trijelin is mijn zoon overleden. Oh, ik vind het heel moeilijk om erover te praten, maar hij is uitstrooid hier op het Wad en, of hij net, zijn stoffelijke resten. En dat is voor mij zo'n bijzonder plak, dat altijd als ik er ben, dan voel ik dat hij heel dichtbij is en je bent verliezen. Het liefste wat je hebt eigenlijk, dat is zo'n groot trauma. Maar ik vind daar op dat plak, maar al die voelt het weer een heel erg natuurmens. Dan voel ik zijn aanwezigheid bijna. En vooral op een bepaald waar, ik ben er misschien wel heel gevoelig voor ik. Dan als het een beetje mistig is en de zinnen komt er wat terug. En ja, dan is het correct de hemel op aarde. Maar dat plakje daar, dat is voor mij de hemel. Ja. Ja, bijzonder. Wil je nou ook naar die Amelander kunstmannen? Like eens dan op uw Facebook-site en dan maak je kans op een die-arrangement. 2 ons groenten en 2 stuks fruit. Ja, het wordt al hier een roppen en je maakt je er eigenlijk onthouden. Maar toch ben er nog een heel soort mensen die het nog net zoen genoeg eten en libje. En daarmee maak je dus ook meer kans op een chronische ziekte. Nou, een grote zorgverzekeraar in Friesland die wil dat verwezen en die het Masha Perquin onstelt om op de boer op te gaan eigenlijk. Hè? En dat kan mooi, want dan heeft een food truck. Ja. Dat is gewoon een vrachtwagen West, huppatee en keuken in heeft. En zo bij al je bandel is. Dat is een heel bijzonder. We mochten het even zien, dat kan wel eens even zien. Maar jeetje, betreid hoe zijn bandel. En wat mag ze leren? Wat mijn bedoeling is dat ze het leuk vinden. En dat ze doordat ze het leuk vinden, omdat ze lekker bezig zijn, een beetje actief zijn, dat ze dan enthousiast worden en zoveel mogelijk groente en fruit naar binnen krijgen eigenlijk. En wat treft dan op die squaal? Het is heel verschillend, van alles en nog wat. Kinderen die roepen van, ik kan heel goed koken en ik mag ieder weekend met mijn moeder of ik kan er helemaal zelf. En ook kinderen die geen idee hebben, met een paprika in hun handen staan en denken, wat is dit? Die weten dat net? Nee, die zijn er ook. Dus dan. Maar schrik je daarvan? Nee, dat was de reden waarom ik rondrijd. Dat vind ik leuk. Ja. Nee, dat is wel erg. Dat wel, maar ik schrik er niet meer van. Nee, maar dat wie net er een, dat is de voortgangs. Het is net zo van, in Friesland eten ben net een soort groente. Het is, maar ze leren dus.
Of preuwen leren? Ja, voor mij is het zo. Ik wil graag dat alle mensen, zowel kinderen als volwassenen, wat meer groenten zouden eten. En vooral groenten eigenlijk, want fruit is meestal nog niet eens zo'n probleem. Dus eten moet je leren, zeg ik altijd. Dat gaat niet vanzelf. Het is niet zo dat je iets niet lust, zeg maar, en dat je dan je hele leven lang mag zeggen, nou, dat lust ik niet hoor. Nee, dan moet je gewoon over een tijdje nog een keer proberen. En dan merk je gewoon dat hoe langer je oefent, hoe meer je leert. Dat weten wij. Wij leren, ik mag geen vis, maar ik heb dat toch wat stiekem al wat bezocht. Maar band, dat krijgt er bij band toch net in? Jawel, natuurlijk wel. Jawel. Nou, ja, kinderen leren toch ook van alles. Ze leren ook schrijven en daar zijn ook hele goede juffen voor. En ik probeer het op mijn manier zo te doen dat ze leren eten. En dat ze de goede dingen ook leren eten. Dus en interactie, dus plezier maken. En dat het leuk is, want dat is heel belangrijk. Dat zorgt er ook voor dat ze dan toch over een drempel stappen. Vandaag ik vraag ook altijd aan het einde van, welke kinderen hebben nu vandaag iets gegeten wat ze echt niet van plan waren, maar toch hebben gedaan. En dan gaan er toch altijd een heleboel vingertjes de lucht in. En dat vinden ze stoer. Ja, want dit is toch Joet Makker. Dit is een schamel al je lekkers. Nou, de preuwen aanstaan. Ja. Mensen denken dat ik alleen nog maar thuis op het werk iets heb. Want er zit altijd een lekkere etensier bij mij aan tafel. Dit is dus Robert Makker. Ja. Zullen we even zien hoe dat ging vanmiddag? Zeker, leuk. Doen we dat. Ja, lepeltje erbij. Dat is niet zo lekker. Dat zie je echt. Het ziet er wel lekker uit. Nee, dat vind ik ook niet. Want ik lust geen wortel. En geen walnoten. Lijkt mij niet zo heel lekker. Maar er moeten nog meer dingen op, of niet? Ja, dit spul. Onkruid. Onkruid kun je wel eten hoor, heb ik wel eens geleerd. Ja, weet ik. Tuinkers. Nee, tanker. Nicole, wat eet jij nou? Spinazie. Maar eet je dat wel vaker zo rauw? Nee, niet soms, maar wel lekker gekookt dan. Het ziet er goed uit, jongens. Ja. Wat is het eigenlijk? Broodje met wortel, appel, rauw, kost, salade. Moet je niks aan? Zure koolstukken is niet en nou wel. Pindakaas en komkommer, is lekker. Ja, ik vind het wel lekker. Ik proef het wel. Nou, een beetje. Wel lekker. En is er ook iemand die echt niet van plan was iets te proberen, maar het toch gedaan heeft? Ja. Ja, heel erg goed. Ja, mama Marcia die straalt hier rond tafel. Mooi nou. Maar deze band die toch mooi omdat de squal mooi doen. Ja. Maar gebeurt het al genoeg in Friesland? Is het ook genoeg ruimte om die missie uit te dragen? Ja, dat gaat best wel goed. Deze scholen, zeg maar, heeft de gemeente Leeuwarden het initiatief voor genomen. Dus daar kom ik vaker, zeg maar. En dat is voor het hele Westerkwartier in Leeuwarden is dat. En verder heb ik met de Friesland Zorgverzekeraar afgesproken dat we dit jaar dus 3000 leerlingen, of ik moet zeggen komend jaar, 2015, 3000 leerlingen gaan bezoeken. Dus daar ben ik best veel mee onderweg. Dus, maar de kinderen nog wat bij? Ja, het is zo dat scholen zich kunnen opgeven. Dus ik ga 3000 leerlingen doen, maar ik weet nog niet welke. Nee. Dus ze mogen zich nog opgeven en dat kunnen ze doen op de sport op basisscholen site. En dan hopelijk kom ik dan langs. En wanneer ben je nou echt tevreden? Wanneer is die missie slagen? Ja, dat is heel moeilijk te zeggen, want het is... Kijk, ik ben ook een beetje een druppel op een gloeiende plaat. Hè. Ik ben het praktijkgedeelte. En voor mij is het van belang dat zoveel mogelijk gestructureerd aan gezondheid wordt gewerkt. En je hebt bijvoorbeeld dat gezonde schoolvignet bijvoorbeeld. En dan is er echt, als je dat hebt, dan heb je bewijs dat je echt gestructureerd eraan werkt. En dat is ook bewegen, en dat is ook theorieonderwijs, maar ook praktijk. En dat is wat ik doe. Oké. Zullen we proeven? Het is iets stiert. Ja. Het is lunch. Het is de lunch. Het is de lunch. Nou, die de kinderen kunnen meenemen in de box. Onder die lamp wordt het warm genoeg. Dan kunnen wij echt wel even proeven. Ja. Nou, dan sluit ik af. Dit weer bient. Van Joen, morgen ben we er weer. En dan hebben we het over een revalidatiegame voor band die het bigelijk zijn ongeluk hongen hebben. Dus dat morgen. En van nou nog een hele mooie Joen verder.